Anneke Verbraken, u was ook een heel eind zwemmen bij ons vandaan. U zat in Congo, u bent journalist. Niet per se daar, maar op dat moment wel, want u versloeg de presidentsverkiezingen die daar gaande zijn. Dat doet u voor verschillende bladen, hè? Vrij Nederland, Groene Amsterdammer en ik geloof ook voor de Wereldomroep, om er een paar te noemen. Ja. Dan hebben we de belangrijkste wel gehad. De vraag is, wat gebeurde er? Want u werd opgepakt. Ik werd opgepakt, ja. Al had ik dat in het begin niet zo in de gaten. Want we raakten in discussie met wat mensen in Burger. Ik was met 2 familieleden van een meisje dat die ochtend was doodgeschoten. Daarom waren we ook op de plek waar we waren. Dat was het Algemene Ziekenhuis. We waren daar om te kijken van hoeveel gewonden zijn er nou gevallen de afgelopen dagen. Hoeveel doden zijn er gevallen. Dat was in confrontaties tussen? Tussen politie en de burgerbevolking. Je moet je voorstellen, er waren verkiezingen die zijn ongelooflijk chaotisch verlopen in Congo. Ik heb nog nooit zo'n zootje gezien, moet ik je eerlijk zeggen. Er is ook een grote kans dat de verkiezingen geannuleerd gaan worden, heb ik begrepen. Maar goed, het betekende dat de bevolking heel erg boos was. Die wilde eigenlijk dat Joseph Kabila is voor de 2e keer nu president geworden. Die wil die hele Kabila weg. Die gaan dus protesteren. En dan komt de politie, die gaat de bevolking wegjagen. En in dit geval gebruikten ze gewoon maar scherp om de bevolking weg te jagen. En in dat wegjagen werd een meisje neergeschoten met een baby in haar hand. Dat werd mij 's ochtends vroeg verteld. Een half uur nadat het gebeurd was. Door, dat vertel ik niet. Maar een bron belde u? Een bron belde mij, ja. Ik ben daar naartoe gegaan met mijn cameraman. We hebben daar gefilmd, gesproken. En daarna zijn we naar het ziekenhuis gegaan om te horen welke gewonden... Dit zijn beelden van u, hè? Vertelt u er even zelf bij wat we hier zien. Dit is de straat waar het meisje is neergeschoten. Ergens in die plas lag ze. Dit is haar kindje, haar 6 maanden oude kindje. Dat is haar zusje, die zag het allemaal voor de ogen gebeuren. Dat is het familiehuis. Oma zit daar, daar zit zusje weer te huilen met het kindje. Het was eigenlijk verschrikkelijk om te zien. De ellende en het verdriet was ontzettend groot. Ja, dit was dus Kinshasa afgelopen weekende? Ja, afgelopen zaterdagochtend om precies te zijn. Juist. Ja. U had dat dus niet gezien, u had dat gehoord dat dat was gebeurd. Ja. En u bent toen naar het hospitaal toegegaan? Ja, we zijn naar het ziekenhuis gegaan om te kijken van, zijn daar gewonden? We wilden met de gewonden praten, want we wisten dat er meer mensen waren gewond geraakt hier en daar in Kinshasa. We wilden ook weten hoeveel doden er de afgelopen dagen naartoe waren gebracht. En zoals het gaat in Congo moet je overal een autorisatie voor hebben. Je kan niet zomaar binnenwandelen en met iemand beginnen te praten. Dat is godsonmogelijk. Dus ik ging op zoek naar de autoriteit die mij die autorisatie kon geven. Mijn cameraman ging ondertussen dit plaatje schieten om alvast wat beelden te hebben. Toen ik op weg was naar de autoriteit werd ik aangehouden door andere autoriteiten in Burger. En dat bleken dus militairen te zijn van de inlichtingendienst en wel van de presidentiële garde. Zo bleek achteraf. Ja. Ik was met 2 familieleden van het meisje, wat was doodgeschoten. Er vond tussen hen en die mensen in Burger werd er een soort gediscussieerd. Mijn Lingala is niet echt groot, dus ik begreep maar de helft van wat er gezegd werd. Maar ik begreep wel dat het een soort nee was. Dus ik had na 10 minuten zoiets van, jongens, dit heeft al lang genoeg geduurd, wegwezen, we gaan wat anders doen. En toen ik weg wilde lopen, toen werd mij toch te kennen gegeven dat dat niet op prijs werd gesteld. Integendeel, we werden meegenomen naar een hokje ergens in het ziekenhuis. Daar werden we even vastgehouden en vervolgens werden wij de straat overgebracht naar een rij winkeltjes. Die winkeltjes maakten doodskisten. Daar werden wij dus doorheen geloodst. En toen kwamen wij in een heel groot, moet ik zeggen, weidegebied met bomen, hutjes en ook, voor zover ik dat kon zien, cellencomplex en wat ander onaangenaam uitziende hutjes. Had je toen inmiddels al knap benauwd? Ik had het niet echt benauwd, maar toen ik dat terrein opkwam, toen kreeg ik het ineens heel erg benauwd. Want dat zag eruit alsof je daar nooit meer vandaan zou kunnen komen. En is dat de onveiligheid daar bekend? Ik bedoel, is er reden om aan te nemen dat als je in zo'n situatie verzeild raakt, dat je dan het einde in zicht hebt? De Congolese overheid is niet dol op journalisten, is zeker niet dol op kritische journalisten. Ik kwam er zeg maar achter, ik werd lang verhoord, ook die 2 familieleden werden lang verhoord. En ik kwam erachter dat ze echt op zoek waren naar mijn bron.
En Die je net ook niet wilde noemen. Die ik net ook niet wilde En dat heb je daar ook niet gedaan? Nee. En toen werden ze boos? En toen werden ze boos. Ze beginnen natuurlijk wat te dreigen. En vandaar ook denk ik dat ze me wat gevangenkamertjes lieten zien. Om duidelijk te maken wat er met mij zou kunnen gebeuren. Had je een plan van hoe kom ik hieruit? Nee, maar het is wel grappig. Want vlak voordat ik naar Congo ging, dat is nu zo'n 2,5 maand geleden, heb ik een soort cursus gedaan van hoe ben je journalist in probleemgebieden. En daar heb ik toch wel iets van opgestoken, zo bleek. Want ik bleef eigenlijk toch wel rustig, hoewel ik was zo ontzettend bang eigenlijk. Ja, het was echt... dat kan je moeilijk beschrijven, maar ik wist vanuit die cursus dat ik rustig moest blijven. En dat ik ook niet als een soort zwak egeltje onder tafel moest kruipen. Want dan hebben ze geen respect meer voor je. Dus wat moet je doen om respect te hebben in dit geval? Ik begon op een gegeven moment grappen te maken. En zeg maar te kijken tot hoe ver ik kon gaan om ruimte te nemen. Ik vroeg waar is de wc? Niet de sterkste grap natuurlijk. Nee, het gaat, ik ben geen Joep, maar ik bedoel... Voor het try-out geen Maar het gaf mij wel ruimte om ook de ruimte te verkennen. En ook te zien van, wat gebeurt er dan? Ik kreeg keurig een bewaker met mij mee, met zo'n gezellige Kalashnikov. Het idee is om te laten zien dat je niet onder de indruk per se bent. Is dat het? Precies, ja. precies. Kon je bellen eigenlijk? Ik kon niet bellen. Nee, ik kon niet bellen. Maar wat ik wel heb gedaan, is heel in het begin, toen zij even nog niet zo goed wisten wat zij met mij aan moesten, heb ik wel 2 telefoontjes gepleegd, godzijdank. Eén was naar Jan Hofdijk, dat is mijn achtervang hier in Nederland. Die heeft het fantastisch gedaan. Ik heb aan hem gevraagd om de ambassade te bellen. Dat heeft hij gedaan. De ambassade, trouwens ook complimenten, die zijn direct op zoek gegaan naar mij, naar het ziekenhuis. Die konden mij niet vinden. Want geen Congolees had het in zijn harses om te vertellen dat je bij de presidentiële garde daarachter zit. Dus die hebben tevergeefs dat terrein afgezocht. En ik heb mijn collega, mijn cameraman, heb ik gebeld en gezegd van... er is iets heel ergs aan de hand. En hij heeft uiteindelijk via heeft hij aan de juiste touwtjes kunnen trekken, zodat het nog goed is gekomen. Ja. En dat goedkomen betekent dat het ambassadepersoneel jou uiteindelijk aantrof? Nee, niet het ambassadepersoneel. Mijn collega heeft een kolonel benaderd en die kolonel heeft weer iemand benaderd. En dat kostte allemaal heel veel geld, maar uiteindelijk betekende het wel dat ik als vrij vrouw de poort uit kan lopen. En toen dacht je, nu ga ik als de donder naar Nederland. Ja, nou, het grappige. Mijn vliegtuig zou dus zondag vertrekken. Dus wat dat betreft hoef ik niet echt een beslissing te nemen. Maar ik was wel dolblij dat dat gepland stond. Ik was nog wel even bang, want de vlucht kon geannuleerd worden. Mijn vorige vlucht was namelijk al geannuleerd vanwege mogelijke onlusten, explosiegevaar in Kinshasa. Dus toen ik uiteindelijk in dat vliegtuig zat, was ik wel heel erg blij. Waar ik wel nog heel erg bang voor ben, zijn die 2 familieleden die zijn achtergebleven. Die hebben geen geld, die hebben geen bescherming. Die worden op dit moment beschuldigd van hoogverraad, omdat zij een buitenlandse journaliste hebben laten zien dat de politie schiet op hun eigen burgerbevolking. En jij kan niks doen om ze te beschermen? Nou, ik heb de Buitenlandse Zaken gevraagd en de ambassade gevraagd om te achterhalen wat er met ze aan de hand zou kunnen zijn. Ik heb nog geen antwoord, maar ik moet ook eerlijk zeggen, ik heb vandaag niet zo heel veel tijd gehad om... Maar dat is een dilemma wat je als journalist in het buitenland natuurlijk vaak hebt. Dat je door met mensen te praten of met ze op te trekken, ze soms ook in gevaar brengt. Ja. Want waarom was dat meisje vermoord? Dat meisje kwam heel toevallig. Ze ging biscuitjes kopen. Oh god, ik bedoel, ik koop nooit biscuitjes, zou ik bijna zeggen. Die liep haar huis uit, baby in de arm. En op dat moment was de politie bezig om de steeg leeg te ruimen. Blijkbaar waren er wat mensen die mot maakten daar. Dus zij kwam niets vermoedend met haar kind naar buiten. En kwam in die reten terecht en werd getroffen door een kogel.